L'agua. C'est le ventilator. Komt ie hoor. Helemaal vast. Kut ding. Daar komt ie. Bush Mechanic. Hij bubbelt niet. Ik rij altijd onder de 80 en de temperatuur is altijd 0. Ik ben blij dat ik er ben, jongen. Oh, je wilt niet weten. Ik heb de nieuwe ventilator binnen. Dit is hem. Hij is even groot. Oh. Het lijkt erop dat het gewoon gaat passen. Ik ben heel benieuwd. Laten we gaan kijken. Oh, dit is verkeerd op. Huh. Past gewoon. Het zou toch wel echt wonderbaarlijk fantastisch zijn. Ik ga de boutjes halen. Ja, alleen het jammer is dat ik dus moet dat stekkertje wel opnieuw maken hier naartoe. Dan ga ik even Jochem vragen. Ik wou zeggen, ik heb iets met lampjes, dat ze altijd kwijt zijn of op, maar volgens mij heeft iedereen dat. Want ik was laatst in de garage en die man die zat ook al te vloeken op dat zijn lampje weer een keer op was. En dat is niet de eerste die ik daarover hoor zeuren. Oh ja, ook echt met mijn witte shirt. Ik kom net aan. Ik hoor dat de ventilator binnen is. Ik denk gelijk erop zetten. Ik heb niet echt heel tactische kleding aan. Hoppa. Zo, beter. Ik weet zeker als hij zo helemaal goed is en af is, dan wil ik hem echt niet meer weg. Wat past dit? Ja. Het is toch ook wel fijn dat het in één keer... ik dacht toch, dus zul je zien dat het 4 mounting plekken heeft in plaats van 3, weet je wel. Het is allemaal hetzelfde. Nee, hij zit er al in, dus dat past. Oh, cool. Dus, Moet krossen, jongen. ja, ik zat net wel te denken, oh ja, de thermostaat moet ik natuurlijk ook weer erin zetten. Beschouw je jezelf als een dikkop of... Nee. Nee, oké. Nou, dat komt toch iets groter. Hier, dikkop. Gedaan. Dan weet je dat. Mooie spullen, of niet? Ja. Maar dat weet je toch nog wel een keer van mij. Ja. Oh, hij lekt al. Oh, nou zit hij. De vorige keer kwam hij zo los en nu heb ik een nieuwe pakking ertussen. Daan heeft net wat uitgevonden hoe je de veer in elkaar kan drukken. Gewoon met tie-wrapjes. En dan leg je hem er zo onder. Alsof het niks is. Zo, even kijken hoor. Doe ik eentje daar. Zo. Nou! En dan draai je hem er gewoon zo onder. En dan knip je de tie-wraps door en dan zit hij. Vind je het ook zo spannend? Ja, maar dan zit hij er dan vast in, denk je, de tie-wrap? 1. En dan zo in je smoel, zo spats. Heb je hem wel helemaal? Ja, ik heb hem helemaal. Ja, straks een stukje tuin. Ja, ik heb hem helemaal. Oké. Nou, die zit. Vloeibare pakking erop. Ik heb het aangedraaid. Als overal pakking zit, dan is het goed. Ik kan het niet zien. Ik pak even een spiegeltje erbij. Nou, er zit in ieder geval overal pakking. Gadverdamme. Oh, kijk eens wat mooi. Helemaal onderdoor. Hartstikke mooi. Oh, zie je dat? Helemaal mooi afgesloten. Oké dan. Mooi, mooi, mooi. Water erin. Aansluiten die kabeltjes en dan is dat ventilatorprobleem ook opgelost. Ah, ik kan die fucking krik niet omdraaien. Ah, waarom? Ja. Het is 11:30 of zo. En ik vind het wel even mooi geweest. Want ik ben best wel een beetje gaar.
Hoi Jochem. Hey. Jochem, kom even helpen met de Elektra. Kijk, er zitten nu stekkertjes op. En nou had ik het contact al aangedaan. Ja, die is Staat die aan? Ja. Nou, dan kunnen we kijken, want hier zit eigenlijk contact aan. En als het goed is, Yo. blaast hij. Wil je het goed of die blaast? Dat die, Hij doet... Ja, hij blaast. Ja, dan is het goed. Hij doet Ja, deze hij blaast kant. naar binnen. Hij blaast van buiten naar binnen. Hij zuigt. Ja, en de rijwind wil je mee hebben, dus hij gaat de goede kant op. Oh, hij moet niet er tegenin blazen. Nee, natuurlijk niet. Dan kost je 2 keer zoveel energie. Maar ik dacht als hij stilstaat, dan moet hij toch juist wind Ja, maar dan geven. blaast je het ook naar binnen toe. Oh, dan zuigt hij het naar binnen. Oh. Anders neemt hij ook warmte van binnen, want daar zit de motor natuurlijk in dan. Oh, dus hij draait de goede kant op. Hij draait de zo. goede kant op nu. Cool. Dus als het goed is kunnen we de stekker er hier weer aanzetten. En als je thermostaat. Zo. En als hij dan straks op temperatuur is, moet hij gaan draaien. Nou, we gaan weer starten sinds een hele tijd. Komt-ie. Ja. Ja, dat is best wel mooi. Ja, dat is een beetje op toeren houden. Ik wil het eigenlijk een keer leren hoe dat hier moet. Niet zo heel moeilijk. Je hebt hier een kabel zitten. Ja. En als jij gas geeft, moet je daar. Naar beneden. Nou, deze druk je aan. Oh ja. Ja, dan moet je deze doen. Deze gaat draaien, die gaat ook ongeveer bij Ja, ongeveer 90. wel. Ja. Ja. Ik zit nu op nog ver onder de 90. Ja, dat zal wel even duren hoor, voordat hij aanspringt. Oh, testritje hè? Ja, kun je doen. Kom ik erbij in? Kan maar niet rijden. Leuk. Zo, dakje. En jou de eer, Jochem. Wat leuk hoe je achteraf zit. Mooi hè? Rijdt lekker toch? Ja, hij rijdt wel goed. Kopen? Ik zal er even over nadenken. Je hebt genoeg saapjes staan toch? Ja, dat is meer mijn merk. Ja. Oh ja, de tank. Hij is leeg. Nou, het ding was, ik mocht niet stoppen. Ik moest natuurlijk in één ruk naar huis, omdat ik dacht dat ik mijn laatste accu-juice aan het rijden was. Ja. Dus ik dacht, niet tanken, lichten uit, niet stoppen, weet je wel, geen knipperlicht, niet remmen, geen elektra gebruiken, thuiskomen. Dus ik ben gewoon in 6 uur lang in één ruk van Zuid-België hierheen gereden. Wauw. En ik moest piezen als een gek, want ik kon ook niet piezen natuurlijk. Dus, Ja, je kunt ook niet als een kerel een flesje erbij pakken. Nee, Dat nee. werkt ook niet. Nee, dus toen op een gegeven moment dat lampje, en toen moest ik nog 10 kilometer. Ik dacht, nou dat haalt hij wel. Want iedereen zei wel, ja dan moet je met lopende motor tanken. Want, omdat natuurlijk een startmotor natuurlijk heel veel elektra gebruikt. Dan heb jij zeker weer de pech dat dezelfde sleutel ook voor je tankdop is. Oh zo, oh dat zou kunnen ja. Ja dat is volgens mij zo. Ja, daar had ik niet eens over nagedacht. Oh my god. Dus ik ben niet gestopt, ik ben gewoon doorgereden, daarom heb ik een lampje. Hij rijdt 1 op 18. 1 op 18? Oh, dat is echt wel heel zuinig. Ik ben voor 90 euro of zo van Portugal hierheen gereden. Wow. Geweldig hè? Oh, 90 euro. Oh, dat is... Dat is super toch? Ja, je kunt beter met de auto dan vliegticket. Echt wel. Kost je 5 dagen. Maar... nou, dat was alleen omdat ik niet harder dan 70 wou toen ik de thermostaat eruit had gehaald. Ja, niet helemaal lekker hè, die rem. Nee, ik denk dat je de lucht in hebt zitten. Ja. Hij heeft ook 2 Als je een jaar... paar keer pompt, dan is hij iets harder en dan blijft hij ook wel bovenin zitten. Dat deed ik altijd. Ik zei, oh even pompen als ik moest remmen, Ja, weet je ja. wel. Nou, loopt hij al op? Oh ja, hij begint nu, hij is bijna bij de 90. Oké, dan moet je hem even snel uitkijken. Ja. Had je aangeladen? Ja, hij draait al. Ja, hij doet het. Dat heb ik ook net gedaan. Weet je wat ik heb gedaan? Nou. Oh my god. Ik had de deur open. Ik duwde, en hij stond in de werkplaats vandaan. Ik was zo aan het duwen de auto. Ja. Op een gegeven moment duw ik dus die fucking deur tegen gewoon de zijpost aan van het pand.
Help even. Ach nee. Nee, gaat net goed. Een stukje naar voren. Kun je die deur niet gaan opendrukken dan? Een stukje naar voren. Ja. Ach ja, ik doe iets super dom. Nee, dat gaat niet goed. Ja toch? Ah. Breek je deur af? Ja, bijna door het raam. Kijk, dus die Oh, ene en die deur ene is ging die kant open. op. Ja. Oh, shit. Oh my god. Dus daarom klemt hij nou. Of zit hij gewoon scheef ineens. Ja, het gaat net. Zo dom. Ja, dat dus. Ja, maar wat, Polse reparatie, hè? je Dan ziet even het kijken niet. of het werkt. Dat is iets beter. Mooi of niet? Maar niet dan. Voelen? Is die echt gerepareerd? Weet ik niet. Is iets beter dan wat je was? Veel beter. Geweldig. High five. Yeah. Super cool. Nou, dat was een quick fix, of niet? Ja, hè? Nou, meer tijd om een bier te drinken. Ja, daarom.